Ik ben Joyce Vermuut, Tweede Kamerlid voor de Partij van de Arbeid. En ik ben hier nu vandaag op het Swing College, omdat ik hier zelf ook scholier ben geweest, een aantal jaren geleden. En wat gebeurt er vandaag op het Swing College? Vandaag zijn de scholierenverkiezingen. Scholieren van alle klassen mogen gaan stemmen op de partij van hun voorkeur. En aan het einde van de dag wordt de uitslag bekendgemaakt. Ik ben Kilian. En je zit hier op het stembureau van het Swing College. En wat is je taak? Ik deel de stembiljetten uit aan de leerlingen die komen en zodat een beetje alles ordelijk verloopt. Nog niet moeten ingrijpen? Nee, nog niet. En wat gebeurt er als iedereen gestemd heeft? Dan verlaten we elkaar en als alle groepen hebben gestemd, gaan we op het einde de stemmen tellen en dan maken we de uitslag bekend. Ik ben Rosanne. Mijn naam is Sylvie. En wat vinden jullie van het idee om te stemmen op school? Ik vind het best leuk, want dan kom je alvast in aanraking met hoe het gaat als je echt mag stemmen volgens de wet. Ik heb gewoon alles Ja, ik ben het daar eigenlijk ook mee eens. Ik denk dat het ook goed is om je erin te verdiepen wat er gebeurt in Nederland op politiek vlak. Oké, volg je het ook een beetje in de media? Ja, eigenlijk wel. En het komt ook gewoon omdat ik nu bij maatschappijles, jij bent er ook over bezig. En dan, ja, je kan er ook eigenlijk niet omheen. Gewoon elke zender die je aanzet op tv, daar kom je ook allemaal politieke partijen die in debat bezig zijn of zo. Ja, daar ben ik het mee eens. Ik kijk het ook wel een beetje en je hebt dan ook van die programma's Zondag met Lubach. Dat is dan wel een beetje de komische kant, maar dat vind ik dan wel weer grappig. En dan is de drempel iets lager, zeg maar, om toch iets van de politiek te volgen. Oké. En wat vind je de meest sympathieke partij? Ja, ik heb zelf, mag u wel weten, gestemd op de Partij voor de Dieren. Maar ik vind hun programma heel goed. Dat ze zo zeggen van ja, er is geen planeet B. Dus we moeten het doen met wat we nu hebben. Maar dan moeten we ook iets veranderen als we deze planeet willen houden, zeg maar. En jij? Ik denk GroenLinks, maar dat komt vooral... Ik heb er niet op gestemd, maar ik vind vooral de Jesse Klaver vind ik heel sympathiek, persoonlijk. En inderdaad, wat Sylvie zegt, ook gewoon met dat hun goed voor het milieu opkomen. Ja, ik vind het best wel leuk. Het is ook iets nieuws en zo kunnen leerlingen alvast kennis maken met politiek. Volg je de politiek ook in de media? Eigenlijk vrij weinig. Alleen van mijn vader of familie hoor ik er soms wel dingetjes over. Maar je kijkt niet naar de debatten? Nee, dat interesseert me eigenlijk niet zoveel. Ja, ik kan me iets bij voorstellen. Naar welke partij ga je sympathie uit? Ja, toch wel naar de partij van Geert Wilders. Omdat ik gewoon zijn standpunt best wel goed vind en het is duidelijk. En ja, ook omdat mijn vader die gaat daarop stemmen, dus een beetje invloed van mijn ouders en zo. Mijn naam is Carlos de Smits. Ik ben docent maatschappijleer op het Swing College in Oostburg. En het idee om hier een stembureau in te richten, kwam dat van u? Nou, dat doen we eigenlijk al sinds de jaren 90 zo'n beetje. Elke keer als er verkiezingen zijn, houden we ook scholierenverkiezingen hier op school. Maar dat gebeurt niet alleen hier, dat gebeurt in heel het land, op een heleboel scholen in den landen, zeg maar. En leerlingen brengen dan hun stem uit. Is er belangstelling voor politiek bij de leerlingen? Er is belangstelling, zeker nu het zoveel op tv en in de kranten en dergelijke is. En in de lessen maatschappijleer wordt er aandacht besteed aan de verschillen tussen de verschillende politieke partijen. En de een heeft helemaal geen interesse, dat heb je bij volwassenen ook. Maar er zijn ook leerlingen die vinden het juist heel interessant. Dan op de vijfde plaats met 39 stemmen het CDA. Hoeveel stemmen? 39. Op de vierde plaats met 48 stemmen GroenLinks.
Op de derde plaats met 53 stemmen D66. Op de tweede plaats de PVV met 93 stemmen. En de grootste partij op het Swing College onder de scholieren is de VVD met 105 stemmen. Kijk vanavond ook even op de landelijke journaals. Daar zal het de einduitslag van heel Nederland ook te zien zijn. En dan kunnen we morgen kijken hoe het is met de echte verkiezingen voor de Tweede Kamer. Of dat eenzelfde beeld zal zijn. Ja? Goed, bedankt.